Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio. Ik ga even de boete om jaren te litten wat hier aan de hand is. Nou, misschien haast het Jet. Ja, zeker. Dit is een slagwerkersgroep die jouwt hier een optreden van de Jaloeren. Ik zit dus bij Benny van Boeren. Een van de mei-organisatoren van deze muziekdag in Dokkum. Benny, waarom een muziekdag? Nou, we hadden het al, zoals je zei, voor de 4e keer. Het is het einde van de vakantieperiode hier in het noorden. Want de squallen beginnen maandje weer. En dan hebben we gezegd, nou, dat is een mooie tijd om als afsluiter en dat mijn muziek te eindigen. En ja, het ware werkt geweldig mee. Dus het is een perfecte dag. Een protte publiek en hele gevarieerd muziek. Zij zit hele gevarieerde muziek. Wat is er nog meer te jaren, Joet? Nou, we hadden voorheen wat 60s muziek. En wat Oris Jaren op de Bargenmarkt is er. En ja, ik denk dat dit wel de grootste act is. Dat ben die trommelaars. Hè? Dus ja, dat is geweldig. Ja, want wij doen hier Dokkum. We jaren het al van vierden. En als ik hier sta om je heen zag, ik denk dat er toch wel een 1000 mensen zijn hier. Nou ben ik net zo goed in tellen wat het publiek aanbelangt. Nou zal 1000 misschien wel een beetje te volle wijzen, maar 300 bent er altijd wel. Wij organiseert dit? Nou, dit wordt georganiseerd door de ondernemersvereniging, de OVD. We hebben een aantal verschillende activiteiten. Nou, daar is dit dus een van. En dus de ondernemersvereniging Dokkum organiseert dit. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.